Welkom bij deze week. Maar het leukste, beste en opvallendste van Omroep Friesland van de aankomende dagen. Hieruit hebben we de volgende onderwerpen. Ijsgekte in Friesland. Oppermachtige Sven Kramer evenaart Rintje Ritsma. En nostalgie op het ijs. Dit en meer in deze week. Ja, het zijn een soort vriezen deze dagen door de holle game. Wanneer kan ik rieden op het natuurijs? De eerste weerhalzen zien juster al op redens. Op de meeste plakken is het net vertrouwd. Maar wij kennen het wel en wij net. Verslagjouwer Jan-Jelle Ringnalda die op onderzoek uit. De eerste voortekens binnen goed. Ik maak flink skraapje om de rutenskien te krijgen. En de thermometer stiet aardig onder nul. Op aard. Ik zocht eerst bij de ijsbaan van de Jouwer en zocht er zo aan de hikke giet iepen. De ijsbaan laat erbij als een spiegel, maar kinderen ook op rieden worden. Nou, het is een wat 4 centimeter, fjouwer en een heel. Dit lijkt wat in een leid, ik weet het net wat het is. Maar we moeten minimaal 8 centimeter ijs hebben. We hebben de cursus van de KNSB gehad, van mijn ijsmeester. En hij is goed op het hart drukt. We moeten wel om eens verantwoordelijkheid denken. Ja. Dat doe ik wel, hè. Dan maar terug naar Oude Haske. De ene naar de orenauto stapt bij het naar de wiert om het ijs te keuren. Zou het je dan wel kennen? Het is nog net goed. Nee, ken het? Het is nog te petit, ja. Maar ik geen wel waarom, want het is gewoon net goed. Maar toch elke dag in Sjen altijd ken? Alle dagen even Sjen, ja. Dus voorlopig moeten we nog maar voor mij op kunstijs. Dus we gaan vanmiddag nog even naar die 11. Ik hier nog maar een paar dagen geduld waan. Maar de matten joert toch meestal op reden stingen? Mijn laatste stap is 12 keer. Tja, kan ik wel eens een dregenzaak worden. Maar dan krijgt Boeten het warp aan de orenkant van de sneldiek. Zorg ik dit winske tafereel op de Leienpoel. Het kan net mis. Je wordt rieden. Ja, het ken je wel. Ja. Je laat een centimeter is 4 wies. Waarom kind nou je wel en bijvoorbeeld naar wie het net? Ik ben net op Nanewiet geweest, maar ik moet er wel bij zeggen dat hier net meer dan 20 centimeter water op plan stiert. Dat scheelt niet nog. Het ijs hier hartstikke goed. Ja, mooi ijs, geen smarrikjes erin, geen rare plakken, je kunt je prima rijden. Het Friesk ijsboom waarschuwt dat het ijs op het boetenwetter nog lang vertrouwd is en dat reetrieden alleen nog veilig kan op ijsbaan en onderstroepte grijden. Het al poldergemaan stielt niet heel dit aan, zo meldt het Wetterskip Friesland, omdat op grondplakken het groenwetterhoors voor oerlijst zwarget. En dit betekent dat het wetter in beweging bloot, wat de ongroei van ijs net bevordert. Dikke goed begint de Alversterdegekte Boeten-Friesland al wet aan te slaan. Op je rug en met je benen zwabberen. Dat het lang net vertrouwd is door blikken op de grote wielen bij Ljouwert. Daar gaat Jel bij de medie in trotiers bij het meten van de ijsdikte. Hij wil mij een soort moeite eruit hellen en onder kwallen oerbracht naar ziekenhuis MCL. En wat is er al wat te doen om een Alversterdentocht, ja of nee? Maar mensen, de luid haast nog geen ijs. De luts bij Balk had er zo'n jontje 84 net zo mooi voorlijn. Maar rieders, die joggen we net. Gekke werk, want er leidt nog geen 2 centimeter. Wel wordt er hut werken onder aansluiters bij de route. Het weer net helemaal klaar, dus nu maken ze dat helemaal klaar. Zet het schot, hij ze erin plaatst en nu komt die schuiven direct in. En zodra die erin zit, en dan kan het die plaat waar wij hadden, en dan kan het wetter de machine oorronnen, maar de ronding is de rut meer de lut zien. Er gaan nog maar 4 vroosdagen west. En voor een tocht der tochten, ja, daar is het even, binnen er in Trosnee 14 nedig. Dus slaat de Alversterdenkoord deze keer betiert ta. Onwakkeren toch gewoon waarbureaus die het HU reële kansen dat het ongeet. Hielkema stiert dan ook de ene en de oren Nederlandse journalist te woord. Ik kom hier even de Elfstedentochtkoorts peilen. Heb jij koorts dan? Ja, wij allemaal. We hebben er echt zin in weer. Dit zei het alles, ne? Dit zei alles, ja. We hebben hier op het laatste plak wat dicht zetten wordt, op een luts. En er ligt ongeveer een centimeter ijs erin. In Nederland is het hartstikke gek. In Friesland houden we de kop even, houden we er even bij. Want ik ken al lang net. Zie hier rechts. Ja, dit valt een beetje tegen. Ja, dat wist ik niet hè, toen ik in de auto stapte.
De vereniging De Friese Elfsteden had het draaiboek van 2013 klaar. Maar bloot nog er. Een datum nemen, houd op. Eerst moet de natuur haar werk doen. Ja, het vannacht al ik ermee in dient. Ik kreeg van die jongen van het wetenschap die hier nog wel meer size had vannacht. Maar het weer heel vlug weer meer fjouwer. We moeten toch eigenlijk in de regio misschien meer in het zien zitten. Dat het dus volop beter. Van al die Nederlanders die het ijsgek binnen, in je beeld zijn meer dan 100 zaakkundigen. Kroetnis, uit Snits. Een bijzondere vindst op Skielge. Daar is een hartvolslaande auto uit de Tweede Wereldoorlog uit de Groenhelle. Op de 24 jaar oude Skoda ziet nog een registratieplaatsje, maar daarop de namen en een wemplak met slawier. En zo kwamen de fietsers op het spoor van de Friese eigenaars van die auto. Dit is een prachtige foto. Maar de auto op de achtergrond en mijn zus en mem verliefd op het morken zittend. Want die binnen maar een periode trouwd. Dus dit is denk ik hun eerste buitenlandse reis in een nieuwe auto. Dat wie een jongetje 38. Maar echt lang had Roelof Beetsma van Mitselwier net van zijn nieuwe auto Gniertje kent. Wat een periode later werd de auto in beslag nam door de Duitsers en is de auto nooit weer omtjongen. Ont nou. Toen de schepper bij, hè. Toen kwam het stuur. En toen kwam Sven met zijn enorme kraan en toen kwam de hele auto eruit. Ja, we zaten diep hoor, ik denk wel 2 meter. Ja, ja. Ja, van daar tot daar hadden we een gat. Ja. Onderdeel voor onderdeel kwam de auto naar boppen, omdat haast de volslijnde Skoda weg van het jacht weer. We misten de motor, toen ben we zondagnamiddag nog bezig geweest. En uiteindelijk heel diep in het gat. Daar kwam eerst de slinger en toen de motor. Dus toen hadden we hem. Ik ben een wrakkenduiker, maar dit vind ik eigenlijk het mooiste wel ooit gevonden. Dit registratieplaatsje met de namen van de eigenaar zetten vinden ze op het spoor van de familie van R. Beetsma. Op internet vinden ze dochter Geertje op een lemmer. Wat dacht je toen ze belden? Nou, dit kan het wie wezen. Maar het wie dus wel zei, het me de foto's overstuurd. En daar staat duidelijk de namen van mijn huid op een plaat die het op het dashboard vond weer. Roelof Beetsma verstoor in 2008 op 102-jarige leeftijd. Hij hield nog vaak hoe zijn eerste auto, die mooie Skoda met linnen dakje. Toen hij 100 was, toen hebben we een fotoreportage maken van alle oude foto's van zijn hele leven lang. En toen kon hij er zelf ook nog over vertellen en dat had er echt dingen. Toen zit zijn broer er nog bij en together hebben ze nog over die auto verteld dat dat zijn eerste weer en dat hij er een soort maron reed. De familie zal in kwarten en skiel getaan de restanten met eigen te besjen. Daarna krijgt het een plakje in het Wrakkenmuseum op het eiland. Intussen ziek je van dieren en consorten gewoon terug om meer antwoorden te krijgen, want er lijkt nog genoeg om de bunkers in. Hier staat een 400 Duitsers, dus, maar waarom ze dat ding nog hier begraven hebben, dat vragen wij ons af. Daar maar wij nog antwoord op zien te krijgen. Ja, dan gaan we zoeken nog verder. Dat waren de meest opvallende NICE-reportages van deze week. Het NICE en andere zaken over Omroep Friesland ben ik te vinden op Facebook. Zoek op facebook.com/omroep. Sven Kramer is juster voor de 6e keer Europees kampioen allround worden. En dat is een evenaring van het record dat in hand wie van Rintje Ritsma van de Lemmer. Ritsma laai in de jaren 1993 onder mij 2000 ek 6 keer beslag op die Europese titel. De Belsliede is voor Sven Kramer. Mijn oermacht leidt hij beslag op zijn 6e Europese titel. En dat bent er liekevolle als Rintje Ritsma. Maar met dat record had Kramer hem net wanden houden. Ja, ik ben gewoon met mijn toernooi op zich, maar het is wel een leuke bekomstigheid. Ja, maar hij is dan verklaard, je zou voor de zoon, hè? Ja, nee, natuurlijk. Ik wil net op hetzelfde klikste in mijn rintje natuurlijk. Dat is mijn eer naai. Op en de roer. Ja, maar goed, ja, volgend jaar denk ik nog net, want dan leidt het EK net helemaal in de planning voor de Olympische Spelen. Dus daar ben ik nogal aan twijfel in, maar er komt een zo'n keer. Kramer maakt het verschil op de lange afstand. Hij is net te houden op een 4 kilometer. Daar is hij de baas oer de orenfavorieten Jan Blokhuizen en Harvard Bucko. Kramer finisht in een tijd van 6:12:54 en maakt het de 6 seconden efterstoorn meer als goed. Die bijna 6 seconden en normaal gesproken, ja, 6 seconden op een 4 kilometer is wel heel vol. Dus ik heb eigenlijk net rekening mee dat ik het al eerst zou staan naar Iendijk.
Kramer is op dit Europees kampioenschap net echt in topvorm. En dat is te vernemen op de 1500 meter. In een streekjochtduel met Jan Blokhuizen wint hij vol van zijn ploegenoot, maar zijn tiert stelt teloor. De iepening is eigenlijk al te langzaam en ja, gewoon net fris genoeg. En, goed, dat ken ik hier, maar ik moet zeggen, mijn slechte rit heb ik het klassement eigenlijk er nog beter voor zin dan juist. Op een laatste afstand, de 10 kilometer, had Sven Kramer haast 6 seconden vastsprong op de nummer 2, Havert Bukko, en maar liefst 8 seconden op Jan Blokhuizen, de nummer 3. In de laatste rit ging Blokhuizen lang mee met Kramer, maar 4 rondes van de eind komt er een versnelling. Kramer doet in de rondjes 29 en hij finisht in 4 woorden de vlugste tiert. Tolve 54-98 en dat betekent een nieuw kampioenschapsrecord. Kramer is voor de 6e keer Europees kampioen. En dus moet Rintje Ritsma van nu al zijn record dealen met Kramer. En hij heeft het potentieel hier om daar, nou, als hij wil, dan kan hij er wel een stuk of 8 jaar kan hij er van meidje. Maar als we kijken hoe gemotiveerd hij zelf bloedt. Maar het zal nou alle gedachten nog minimaal 2 jaar worden voordat Sven Kramer alleen nog boven ons zit. Want die verbonden met de Olympische Spelen riet Sven Kramer takom hier geen Europees kampioenschap. Een reportage uit het sportprogramma Bobbeslag wie dat. Morgen vanzelfs weer een nieuwe editie naar Joet, het waar en heer. Vioolles krijgen op niveau, mooi publiek erbij en dan ik nog van topvioliste Isabella van Keulen. Dat is vanzelfs heel spannend. Van Keulen, ik bekend als jurylid van de dirigentenwedstrijd Maestro, joeg een masterclass in het Posthuistheater op het Jereveen. Verzint. Je hoort je begint een heel mooi verhaal te vertellen. Niet iets wat gestudeerd is en niet wat met een tweede vinger in de tweede positie begint, ja. Maar iets wat je nu gaat bedenken en ons gaat vertellen. Maar ik ben zelf net muzikaal, dus ja, de gong voor is een hele wereld eerder toen Leanne begon mijn viool spelen. En ja, we zijn daarin meegegroeid en ja, toen bleek dat ze talent hier. Ja, dan moet je daarin stimuleren en in meegaan. Oké, prachtig. Nu komt het al meer, maar het moet ook. Daar moet het ook kunnen horen. Dus overdrijven. Dan denk je misschien, oh, ik overdrijf vreselijk. Maar je moet overdrijven om te kunnen overbrengen. Ja. Precies. En nou moet je van elke noot gaan genieten. Al die intervallen. Alle intervallen. Probeer ze te proeven. Je mag je viool aanzetten, maar doe alsof je net... Juist. Blijf maar lachen en praten en dan kan je nu beginnen. Mooi. Voel je 2 meter groot. Dan gaat het verhaal verder. Het gaat een beetje anders door. Hoe lang repeteert je op een dag? Nu 5 tot 6 uur. Ja, omdat ik nu op het conservatorium zit. Alle dagen? Ja, zelfs in het weekend. Dat moet wel. En dat houd ik in als bepaalde andere dingen die de famkes van 18 jaar doen, shittelen tenminste, lijkt het mij. Ja, klopt. Ik heb heel vaak wel feestjes af moeten zeggen. Of, ja, ik ga ook veel minder uit dan andere medestudenten natuurlijk. Maar ja, als je dan ook een keer uit kan of zo, dan is het ook heel leuk. En ja, ik heb het wel voor over. Het gaat heel goed. Ik vind het heel erg leuk om sowieso om les te geven, maar ook om jonge getalenteerde mensen iets mee te geven. Het is nu maar heel kort. Ze hebben allemaal 45 minuten. En dat ze in die tijd toch iets mee naar huis kunnen nemen waar ze iets mee kunnen. Dat ze niet alleen maar op dit bepaalde stuk een paar tips krijgen, maar dat ze eigenlijk ook misschien wat algemeens meekrijgen. En dat vind ik belangrijk om ze misschien een oog open te doen.
zo moet het eigenlijk. Allemaal zo. Ja, zo. Ja? Ja. Hoe ging het? Ja, goed. Ja, ik ben echt heel opgelucht dat het goed ging. En ja, veel van geleerd. Ze heeft veel goede tips gegeven. Ja. Welke tip vond je het meest waardevol? Ja, ik denk weer om ook gewoon muziek te gaan maken. Want ik ben nu klaar met mijn stuk. En inderdaad om dan echt van te gaan genieten, dat is heel belangrijk. Oké, precies. Die is leuk, maar die is nog veel leuker. Ja, ik vind het gewoon sowieso heel leuk omdat het gewoon weer een ander persoon is. Ik heb elke week les van dezelfde violdocent. En heb je nu weer iemand anders die weer een hele andere kijk op jou heeft. Dus dat ook weer hele nieuwe dingen oplevert. En dat vind ik wel heel bijzonder. Je bent op een hele goede weg. De masterclass is een onderdeel van een programmaserie van klassieke concerten, geestal troch celliste Pamela Smits. De directeur van het Posthuistheater, Gerard Wolters, die had mij benaderd of ze wilde een klassieke muziekserie gaan opzetten. En hij wist dat ik hier oorspronkelijk vandaan kwam, of kom. Ik heb hier 16 jaar gewoond of zo. En mijn vader die was ook directeur van de muziekschool in Rinkelbom in Heerenveen, dus mijn roots liggen hier. En ja, omdat ik zelf cellist ben en natuurlijk de muziekwereld ken en mensen ken, had hij gevraagd of ik wilde helpen programmeren om de concertserie op te zetten. Als je puur naar het geld kijkt, dan zou je zeggen van, dan moet je het eigenlijk mee ophouden. Maar dat geldt voor de opera ook. En dat geldt eigenlijk voor de dans ook. En je kunt alleen, dan vind ik als podium zeggen, we nemen onze verantwoordelijkheid. We krijgen wel minder, maar nog wel steeds subsidie. En daarmee hebben wij wel de opdracht om daar iets mee te doen. En ik zie bij de opera, dat doen we al iets langer, dat toch uiteindelijk steeds een groeiend aantal publiek oplevert. Bij de dans zien we ook een positieve ontwikkeling. Dus ik heb ook bij de klassieke al het idee van het moet wel een keer gaan lukken. Mag ik een aatje? Ach. Kun je als je masterclass geeft meteen zien van dit wordt echt een topvioliste en deze dat zal moeilijk worden? Nee, ik denk wel dat je op een gegeven moment als je met leerlingen, als je ze iets beter kent, ik kan natuurlijk wel talent zien, maar ik weet niet of iemand de discipline heeft om te studeren of iemand genoeg steun van een achterban heeft van ouders, van leraren. Maar je ziet het rauwe talent zie je natuurlijk wel. Maar deze leeftijd, zo 20, 21, 22, dan kan je al een heleboel zien. Maar of er echt iemand het gaat maken, dat is heel moeilijk om te zeggen. Nijs, sport, cultuur, het zit weer allegaar in deze weken. Nou verder maar het leukste van Heer. Werken dat echt, zijn kranten? Ja, het is dubbeld, hè? Het is mooi thermos. Ja? En nou hadden we hier, hè? Je hoort wel van het oude spul, zeker? Ja. Dat zit erin of zetten we erin. Ja, dat heeft wat een speciale knoop. En dan zit het op plak. Dan ben je op een held van het kostuum uit 1850.
Schitterend even. Je zet jezelf wat voor joker verzorgd. Hartstikke mooi. Oh, een beetje maar. Een beetje maar. Wie op Hinderlopen vorige jaar en daar had ik in een 18e eeuw spreksliedje zitten. En dat vond ik mooi. Toen dacht ik, liet me maar eens een prikslieden, een mooie Friese prikslieden 18e eeuwse stijl zelf bouwen. En er zit voor een kroontje op en dat heb ik stutsen. Nou ja, ach. Er zijn mensen die zijn het shutterbladen uit. Dan moeten we die maar eens testen. Of net dan. Zien is geloven. Dat is een worm. Ja. Een dikmaanwerk. Ja? Ja. En wat zweetdruppels. Bloed, zweet en tranen. Hè? Maar hij dat? Ja, doe maar. Nou. Het moet hier zitten. Hey, het is een hobby. En dan zie je dat ik hier dus dat strakke priksliedje in Hinderlopen maken. Ja, het weer met de rug en de slucht. Hey, dat is echt maar de mooie dames. Wij horen van gebogen. Of net dan. Mooie rondingen. Ja, wat jongen. Nou, oorlog werk en inspanning en ontwerpen. Gliedert hier op Riepertjerkster polder de eerste Friesk ontworpen sjees. Het is wel lekker glad, of net eigenlijk? Super kwaliteit. Het is super eerst. Moet je nog springen, denk ik. Hij is gewoon middel in mijn naam. Een centimeter of zo erachter, denk ik. Ik heb nou goed 4 treinen bij. Wat ging je verwachten? Nou, we hadden eigenlijk 6 zo'n verwachten, want we zouden Jood, daarom ben ik bij elkaar om Jood te spelen voor de baankleer te maken. Het kan krek, maar het houdt net door. Teleurgesteld? Ja, wij zijn wel. We gaan erop rekenen dat er meer bij kan weer vandaag. Ja? En, want het lag zo mooi in, skeer zonder snier, dus dan kan ik goed aanbakken. En toch, ja, een beetje teleurstellend. Maar, nou ja, kleer, als ze maar gang houden, dan kan het wel. Maar net maar een hele klofte bij elkaar. Dus de meesten kunnen beter nog in 2 dagen wachten. Dan hebben we kans dat het een beetje troost heeft dat we misschien sneuren of nooit weekend in een tocht houden kennen. Ja, het is genieten, hè? Ben je het hele andere wiet al om bent? Ja. En hoe leidt het hier erbij? Ja, perfect. Super. Ja, helemaal super. Ja. Jij wint, cent zit erbij, speelgeleid is, ja, perfect. Ja. Helemaal goed. En ben je hier nog helemaal alleen? Ik ben hier helemaal alleen, ja. Dat is het mooiste, hè? Als ik er ook niet in de wedden, dan ben ik vet. Ja. Hoe lang zit je al bij de eerste club? Nou, niet of 6 zo'n dat ik er nou bij ben. Ik zit nou meer dan 20 hier, denk ik al. Ja, dat is mijn lust en mijn leven. Want als er iets is, dan ben ik hier te vinden. Dan ben ik net buiten slaan. De vrouw zei ik wel eens van, er bestaat eigenlijk trouw met de ijsclub en net met mij. Maar dus dat wordt me wel eens net in dank houden omdat ik zo vol ben. Maar ik vind het prachtig mooi om rieden doe ik zelf ook net, maar ik vind om de mensen hier het plezier te gunnen om mooi te rieden te kennen, ja, dat is geweldig. Dat houdt je een geweldig gevoel. Het is nou overal mooi. Lees er 2 wekjes in.
En verder de rest net. Dus het is nou fantastisch mooi. Zulk mooi ijs hebben we hier nog nooit gehad. Zijn je binnen klaar voor? Dat zal wel proberen. Ja, het zal wel lukken hier. Jij erop staan? Ja, juist er even. Nou, mocht juist trouwens net en koe haast ik net. Want we hadden al die in. Maar als ze juist hier maar meer mee geweest zijn, dan hier is hem helemaal kapot. Nou. Wat hier sluit er mooi bij, hè? Prachtig. Ken net beter. Dit is haast nog mooier dan die al. Wat minder bochten. Maar je hebt geen jood al in actie? Wij gaan jood in actie. Zo eerst. Ja. Nou, het werk. Nou, dankjewel. En dat weer het alweer. U zoekt maar de beste reportages van de Oranje Wieken. Na je weekend ben we er weer. Graag ontant.